Yo, welkom met Relife. We zijn weer bij een nieuwe locatie. Verlaten café, l'escale. Het Frans is niet zo goed, maar ik heb toch Duits gesproken, ben ik. Hier kun je het zien naast mijn kant, naast mijn zijde. Nou, we gaan nu een ingang zoeken. Zeker blijven kijken. Alles staat nog in dit café, dit is niet normaal. Zelfs de glazen, alles staat hier nog in. Echt chic, joh. Zelfs bekers, accessoires. Echt nice. Wat vind jij van deze locatie? Vies dik, ja. Echt wel nice, joh. Dus bedankt voor het kijken. En ja, we zien u weer de volgende keer. Ciao! Hallo, wat wens je te drinken? Pinteke, komt eraan. Alsjeblieft.